En zo'n vogelgriep dan? Ik bedoel, zo'n virus, dat kan vanzelf voortalimenteren, geef je al je hartstikke dingen. Catharsis is eigenlijk een stuk. Die leidt een duidelijke boodschap in. Eigenlijk een boodschap wat hem hier eigenlijk afspeelt, speelt in deze wereld. Er is een volkrutte-virus. En dat taast dus hartstikke zo. En dat loopt het meest door troddeleer. Infantiele hebzucht en zelfgenoegzaamheid. En bio-industrie. En onverschilligheid. Want ik ben hen opsluiten van een idioot met 100.000 hen. Misschien al wel vallen weer. Dat is er net van maken trouwens weer. Dat virus, dat zal muteren. De boeren verdwijnen. We worden skaliger. We houden geen veeboer meer hoor. Na de MKZ waar we hier horen. Maar waar het vee deermaken is. Ben er ook weer gewoon ophouden. Het wordt al hier groter en groter en groter. De fiscus hebben het moeilijk. En het is een duidelijke boodschap van wat speelde er meer in de andere deel af. En die boeren en die fiscus heel die rotzooi geen kapot. Oh. Nou, en dat wonen we eigenlijk verwurgen. Mijn humor, maar ook mijn emotie. Alles leidt erin. En het is ook, dat kun je ook aan het publiek vernemen. De leur die bulderen van het leid zien. En de andere keer ben ze, na een voorstelling, ben een moesteel. Een chaos? Maar dat oren van die rook, van de zee en water en de zilveren visken. De groen. De vrucht. Het riepen heer. Het vertwarket, het verwilket, het gaat hoe dan ook wat de chaos van de seks. Je kan er geen genoeg van krijgen. Maar wij binnen, als het yes, psalm 103. En dan ook een hoes. En mijn hensjes, en mijn knietjes. En ja, en dan mijn kei. En ik hoek geen weef, en dat stiert mij vrij. Wat spreekt je zo aan aan dit toneelstuk? Nou, ten eerste al dat alles in riem is. En dat alle keer uit een volle dwang hebben, dat vind ik bijzonder, heel bijzonder. En ik vind er zit een hele grote strekking in. Nou, het komt heel dicht bij de mensen zelf. Nou, vanuit Plat Longenwooi en ja, het spelletje denk ik wel. Het is heel herkenbaar. Vind ik wel, ja. Ja. De straat die knikt er wat dicht, ik kreeg een droge bek. Hoe koe ik dat nou zo? En wisten. De oude heringen, die zie je trek. De oude heringa. En waar ziet hij dan? Nou, in de studio. Alleen we schatten hier in poeder drapjes en die jongen mij ook hiervan. Ze hij zelfs echt jongen. Zo professioneel je weer het spatten af. Nou ja, doe zijn gurbes uit je mij. Zeg er u, hoe is het jongen? Best nou Hassavier. En de oude zei, oh, wat leuk joh. Oh, wat voor liedjes zing je? Ik dacht, harding, en die Hansjes zing je. Nou, wat denk je toch? Het mooie, het belangrijke is, als je die mensen daar duin op een hoer haast. Dat speelt fantastisch. Nee, ik wil net graag dit op een podium doen, maar dan kan het net uit. Zeg, we spelen daar ik wil een kroegen rondom. En daar ben natuurlijk gruttere kroegen bij. En daar ben de eerste nog weer vanuit verkocht. Maar als toch maar die smoeke sfeer van een kroeg haast, dus een echte kroeg nog, zoals hij hier is, en dan komt dit steek daar serieus. Ja.